Ik ben Christon de Kegel, ik ben de performance coach van de ploeg. Ik sta dus in voor alles wat sportmedische aspect betreft rond training. Vanuit mijn functie proberen we uiteraard om zoveel mogelijk oog te hebben voor details en proberen we de sportieve prestatie te maximaliseren door echt in te zetten op details qua training, fitting op de bike, aerodynamica, dat soort zaken allemaal. Wanneer we het hebben over opofferingen, één voorbeeld die mij daar dan echt bij blijft is een Stijn de Volder. Het is soms fantastisch om te zien hoe Stijn op de bus komt na een Vlaamse koers die al op zich zwaar was, zich dan terug begint aan te kleden, beenstukken aan, zich warm induffelt en dan kijkt iedereen rondom zich in de bus van wat gebeurt hier en Stijn die gaat nog voor een extra 80 of 90 kilometer in functie van die grote doelen waar hij altijd van droomt. Jong, dus de ploeg is vrij jong, zowel qua renners als qua staf. En dat brengt mij onmiddellijk bij het tweede woord die daarbij hoort, denk ik, is dat ze heel dynamisch is. We proberen een soort van nieuw wielrennen mee te brengen via deze ploeg. En dat doen we op allerlei vlakken, ook op mijn vlak, door vrij innovatief te zijn wat training en coaching betreft. En als derde, nieuw. De ploeg is jong, dynamisch, maar ook nieuw. En nieuw zorgt ook wel dat we telkens voor een aantal uitdagingen staan die we misschien niet verwacht hadden. Dus iets nieuw is ook niet altijd zo makkelijk. Maar door het feit dat we jong en dynamisch zijn, lossen we dat natuurlijk allemaal op.